jullie anders maar vast, dan kom ik zo meteen. Waarom ben jij hier nog steeds? Zijn we niet duidelijk genoeg geweest? Nee, alsjeblieft. Ik wil graag even met je praten. Ik wil niet met jou praten. Hoe vaak moet ik ook nog tegen je zeggen? Oké, nu ga je even zitten en ik ga weg als jij naar mij geluisterd hebt. Ik vind het leuk dat je bent zoals je bent. Ongrijpbaar. Je maakt me vrolijk. En misschien zou ik wel iets meer moeten zijn zoals jij. En wat wil je nou? Ik wil het met je proberen, Lucas. Je vindt in ieder geval geen zorgen te maken voor Bram. Dus die mag ik niet meer zien, dus... Nee, dat bedoel ik ook niet. Oké, ik wil mijn leven veranderen. Ik wil niet meer aan de druk zitten. Ik wil niet meer aan de drank zitten. En dat wil ik voor Bram. En ook voor mezelf. Jezus, ik wil in ieder geval dat jij begrijpt... dat ik jullie met rust zal laten. Want ik weet heel goed dat jij je eentje voor Bram kan zorgen. Meer dan wat het nu is, kan het nooit worden. En een paar dagen terug wilde je niet dat ik... Dat was toen, dit is nu. Ik wil gewoon dat iemand echt voor me gaat... En niet iemand die gewoon iets wil proberen. Oké. Dan, Oké. Tot ziens. Ik wil Lorena niet alleen laten. Maar je laat haar niet alleen. Ik ben toch bij haar? Jawel, maar jij zou weggaan wanneer je klaar was met dat fruit. Ja, dat klopt. Maar dat was voordat er een crisis was in Roosendaal. Crisis is een groot woord. Ga nou alsjeblieft gewoon. Ja, je hoort het. Ga nou alsjeblieft gewoon. Ik heb het tegen jou. Ga je alsjeblieft mijn hotel redden? Mike, die houdt me wel gezelschap. Echt, er is geen enkele reden waarom jij nog hier zou moeten blijven. Het ligt niet alleen aan jou. Ik had ook niet. Ik ga het anders doen. Daar ga ik voor zorgen. Eerst maakt hij het uit en zegt dat het niet bij elkaar past, bla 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 bla. En dan komt hij terug met van, ik wil het met je proberen. Maar dat wil jij toch juist? Ja, natuurlijk wil ik dat ook wel. Maar dan mag hij zich eerst alleen een keer flink uitsloven. En laten zien dat hij me echt nodig heeft. En dan pas zeg ik ja. Je bent zo lief voor me. Ik doe alleen maar naar tegen jou.